Oh, wat een klapper. Oh. Welkom bij de Scootje Podcast. Oh, wat een klapper. Een Scootje Podcast in november. Dat klinkt wat vreemd. En dat is het hek. Maar het is alweer het gevolg van het enorme succes van Auroen de Simmer. Mijn naam is Arjen de Boer. En naast mij zitten Geertje de Vries. En de skipper van het Ljouwter Scootje, Willem Zwaga. Welkom beiden. Speciaal welkom natuurlijk van Willem. Toch de nummer 2 van het Auroen SKS-kampioenschap. En Willem, we hebben het in deze podcast heel vaak over die hoorn. Ja. Ja, en dan net over die tactische meesterslagen over het wetter. Maar vooral over het feit dat Geertje een keer bij die sliepen mocht. Op de oprit. Nou, in de tuin, hè? Ja. Of in de tuin. Ja. Dat wie een nacht om neerwet te vierten van Geertje. Is dat wederzijds? Nou, ik had er eigenlijk net merken. Toen wekker waren dan, hè? Wie is overfut. Dus, ja. Maar doet Geertje daar bellen met de uitnodiging om een keer gast te wezen in deze klapper van een podcast. Hoe is het net lang uit te denken? Nee. Dat doe je hem. Zo is het. En Geertje, voor die komt ik een 3 minuut. Ach, jongen. Ik kon er vannacht eens net versliepen. Nee, de wie is heel betierd bij de omroep in het gebouw. Hey jongens, laten we gauw beginnen, want het is een podcast. Mooi, we net lang het worden als 15 minuten. En we zitten werkelijk groot vol. Laten we uiteindelijk zetten maar in stelling. Willem, komt-ie. Ik erger mij enorm aan onkunde bij mijn collega-skippers. Oh, soms, ja. Ja, dat is eigenlijk gewoon volmondig ja. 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 We mogen natuurlijk geen naam nemen, want dat zou heel kinderachtig wezen. Maar dat bedoelt natuurlijk Jeroen Pietersma. Nee. Dat is flauw, dit. Nee, absoluut net. Nee, Jeroen, die ken ik heel mooi, absoluut. Maar ja, ik ben net altijd iets met iedereen. Maar zei ik net met mij, denk ik. Nee. Ik bedoel, dat is logisch. Ja, maar is dat ook de reden waarom dat zo begonnen bent om mensen op te leren? Nee, dat had wat een andere reden. Ik denk gewoon dat de aanwas voor skippers en bemanning gewoon steeds minder wordt, zeg maar. Gewoon omdat de belangen steeds groter worden en je er steeds meer verdwammen. Dan moet wel bij iedereen passen. Dus dat op zich probeer ik gewoon de jeugd wat meer enthousiast te maken voor het zien. Daarom ben ik dat project begonnen. Ja, ik hoop dat slag gaat, zeg maar. Ja, verdiept zo dat Geertje, dat die belangen heel groot worden? Ja, zeker, absoluut. Er gaat natuurlijk een heel soort geld in om, hè? Dat wist ook ik. Het is onhuur wat er elke keer weer aan die scootjes verhoren wordt. De zwitten van Willem, €40.000. Daar komen we aan natuurlijk nog even over te praten. Daar hebben we het natuurlijk nog even over. Maar, en dat geldt eigenlijk voor alle scootjes. En die ene scooter heeft wel wat meer geld als de andere scooter. Maar de belangen zijn enorm. En als je een soort sponsors hebt, dan moet je die sponsors tevreden houden. Dus ja, het is wel verhoren. Als ja. Het is eigenlijk best wel toek van Willem om mensen op te leren dat ze op het wetter geen domme dingen doen. Absoluut. Ja, is en hoe je direct met rond de erg in Willem? Nee, nou ja, het is meer... die zitten Sander voor Rutgles. Dus die eerste jaren, het is zo gauw om te roepen van die jongen die kan het zielen. Maar je zegt dat bij u, het heeft gewoon een periode nodig voordat je in de top zit. Een goed voorbeeld is denk ik Jappie van Snits. Die zielt nou de sterren van de hemel, maar die had ik een periode nodig om daar te komen. Ja, die moet je wel krijgen. En ik krijg dat bij een Lauwert en Jappie krijgt dat bij een Snits. Maar je heb ik... Maar die eerste hier, wie is toch al 5e? Nee, dat is net wie. Maar eerste hier wie 12e. Oh jee. Oh jee. Het de gegevens wel helder. Verkeerde archief erbij, hoor. Even een seniorenmomentje. Jou het helemaal niks, Geertje. Maar Willem, kun je die nog herinneren dat ze daar vregen om skipper te worden van jou? Ja, dat komt net helemaal als een... Ja, het weer wel een verrassing dat ziet ophoudt. Maar ja, zeker altijd warm contact gewoon met Lauwert. Maar hoe gaat het zo dan? Via een appje? Krijg je een mail? Is het gewoon mondeling? Je ziet er hard op en dan krijg je eigenlijk vrij snel een beltje. En, was er al lang hoe nadenken? Nou, ik ben net de eerste die een beltje kreeg, er waren meerdere. En toen zou ik van nou... Wie is er wel eerste keus? Nou ja, wie ik het. Wie heeft sollicitatie? Ik heb zijn shirt, maar ik zei dat er meerdere binnen, dan kom ik net, kleer. Waar wie in die oren dan? Ja, dat weet ik net. Ja, wow, dat wist intussen best er wel achter. Nou, van me wie er Ian van de Brouwers bij en van me wie Johannes Meter weer erbij. En want ik kreeg van Johannes te jaren van, nou, ik zal er heen op gesprek. Nou ja, ik zei veel succes, dan ging ik net. Nou, ik ben wel iets zeggen wie zou je mij hebben wel mijn eerste keuze wezen en dan was het net. Ja. Maar toen hebben ze me toch oer hellen om het te komen en nou ja. Ik me zeg je die en ik hier al een complete bemanning hè in die IFK's. Ik hier al een sponsorgroep, dus ik hier al wat sponsors die mij doen. Dus ja, toen voor mij werd van hun de keuze vrij makkelijk. En toen ben ik het uiteindelijk worden. Ja. Geertje, het is misschien ook wel logisch hè, dat ze uiteindelijk bij Willem uitkwam. Want ja, hij komt uiteindelijk uit de meest succesvolle scootje-familie ooit. Ja, de Zwaga's, hè?
Ja, Ulbeswaga zien oerpakken. Is de grutte kampioen van de SKS. 11 keer kampioen. 11 keer, maar je voorstellen. Ja, Ja, en, dat is een heel soort. dat is een heel soort. Ja, om even aan te Jan dat het een heel soort is. Ja. Nou ja, en dan Paken Rink. 2 keer, net als mij. Ik kampioen. En Heid Ulbe. Ik 2 keer. 3 keer, maar 1 keer is dat kampioenschap hem ontnomen. Hè, dat wie het gedocht met de meest, Willem. Ja. Hè? Carbon in de meest, dat mocht net van de SKS. Dus toen is die uit de uitslag skrost. Maar goed, eigenlijk zei ze er Dus al van... het is de Zeer zwaarheid. Het is succesvol. een begrip. Maar wanneer wordt Willem nou eens een keer kampioen? Nou ja, dat is haast 4, hè? Ja. Als we nou 3 juggen, 4, 4, 3, 2. Nou, de volgende is Ian, Willem. Ja, het is net zo makkelijk, hè? Nee. Niet zo makkelijk? Nee. Hey jongens, voorzitter René Nagelhout van de SKS... die vindt deze podcast echt bijzonder aardig. Maar hij vindt het wel spietig dat deze podcast... een beetje de jipgong had van een scootje. En daarom, om ervoor te zorgen dat deze podcast... wat meer urgentie krijgt... bellen we eventjes in uw nieuwe rubriek... Hey René, mooi de voorzitter van de SKS. Hey René. Hey, goeie. Goeie, is er nog nice? Ja, wis. Er is altijd nice hè, met SKS. Nou, vertel. SKS is al hier eigenlijk altijd al heel lang bezig met hoe kunnen we nou zwaar die scootjes dichterbij nog komen. Nou, er is een zielformule voor de betocht en Douwe Amos is daar eigenlijk de groenlister van. Ja, en er is dus eigenlijk een compleet nieuwe formule. En die gaan wij op 14 november in een ledengeerkomst gaan we die bepraten en dan zullen we zien of we die er ook krijgen. Oké, dus eigenlijk het nice is nou van... er komt een compleet nieuwe formule. Het kan best zijn dat er een hele compleet nieuwe formule aankomt. Ja. Ja, dan moet de ledenvergadering er nog wel mee instemmen. Ja. En ik heb wat geruchten hier. Oh jee. Nou, wat voor gerucht nest al je jet? Nou, als je de skippers en bemanningsleden... die krijgen dat 2 weken van tevoren te jaren. Wat die nieuwe formule is. En dat vinden ze eens te kwad om daar dan een beslissing moeten nemen. Op 14 november. Oké. Dat is wat ik jet René. Is René Ja, dan? was al juist, dat klopt. Maar tegelijk hebben wij ook zo. En dat is dus, het is een hartstikke wichtige zaak. Dus wij willen op 31 oktober het hele spel bijgeloeken. En dan gaan we er uitweidig op in. Maar dat het vrij lang duurt voordat het alleen is, dat klopt. Maar dat komt denk ik omdat je zorgvuldig giet in dit geval versnelheid, zei ik. Hartstikke goed. Had je nog meer nice, René? Nou, dat heb ik zeker, joh. Maar wist je, zullen we dat maar even waar dat horen keer? Oren keer. Oké, bellen we die dan weer. Dankjewel, René. In Wander. Joe, hoi, hoi. Willem, dan ben je dus skipper van Ljouwert. En hier is natuurlijk ook wel wat ondervinding als skipper in de IFKS. Boppen dat wie dus toen nevens mij bemanningslid op Ljouwert, klopt dat? Ja, zeker. Ja, precies. En dan mag je het in één keer bepalen. Ja, Ja, waar moet een goed bemanningslid onvoldoen? luister je. Oh, luisteren? Ja? Dat is eigenlijk het belangrijkste. Ja. En zielen, het moet een beetje zielen kinderen, maakt het net uit. Als je goed luisteren, dan komt dat vanzelf. Want ik heb gelezen dat zo'n een keer zo'n heeft van ze moeten karakter hebben en kracht in de bouten. Ja, dat ik. Dat is een van de dingen. Maar wij zetten ze op een positiedeel waar ze het beste passen natuurlijk. Hè? Dus ik bedoel, de sterke jongens die zitten onder schoten. Maar het met van alles te maken. Ik kan wel een skip met goede zielers hebben, maar als ze net naar die luisteren, ja, dan werkt het net samen. Ja. En gaat het in één keer goed? Want dan was dus leading Jan on die hele groep daar op het skip. Nee, maar die jongens waar ik nou beziel, daar zie ik al sinds het wat hoe stof. Dus dat is al een tredje seizoen aan te jaren. En daar is eigenlijk niks om verloren qua bemanning. Dus ja, dan speel je wel op een green natuurlijk. Die worden heel die beter. Weet ik net. Maar Nou, dat denk ik wel. Want niet samen ben je in ieder geval beter. Natuurlijk, maar niet krijg je de klasseringen hè, van 4 naar 4, naar 3, naar 2. Ja, zolang dat er bloed... Ik heb altijd, het moet beter wezen als die ervoor, zeg ik altijd. Nou ja, nog een keer. Van 4 naar 4, naar 3, naar 2. En dan komt uiteindelijk... Dan kom je eens ergens, ja. Ja, dan wil je eerste dus. Ja, wat moet er dan nog gebeuren om nou dit of takom hier eerste te worden? Ja, vind ik net. Je hebt een evaluatie gehad. Ja, zeker. Ja. En daar is wel wat bepraat. Ja. Oh jee. Daar heb ik zijn wat er gebeuren moet. Ja. Geertje, dan begint helemaal te glimpje. Wat heeft jet? Ja. Nou ja, ze evalueren. Nou, dat toch wel meer. Ik zou benieuwd hoe stel al hier die informatie komt. Even een belrondje, hè, Geertje? Even een belrondje. Nee, maar je hebt zelf nog nationaal de sportskwal ingekeerd. Ja. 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 Nou, ja, nog net sterker nog, dus. Nee, nou, ik heb een paar keer gewoon dat spul net op die het on is. Dat ik het on hebben wil. Nou ja, daar kijk ik net zo best over. Ik heb altijd zo, je moet er daar komen met skip dat je alleen maar op jezelf oude rekening kennen. En net op materiaal. Nou, dat is buurlijk gewoon tip-top. Skip is goed. Ja, dan de score dat op die het on is. Dan ben ik het er net mee eens. Nee, want de stelling wie ik, door ergens die onkunde,
bij die collega-skippers, maar ook bij die eigen bemanningsleden. Als je het met, ik wil een beetje in de reële wijze natuurlijk. We hebben natuurlijk een enorme lapdoek erop. En we hebben dit seizoen heel soort wien gehad. Ja, daar hebben wij gewoon het meeste les van. En vooral in die laatste routes. Dus wij hebben het skip 2 lijn drastisch verbouwd. Ja, wij winnen altijd met de hurre winnen wij een van de snelste. Maar het waait net altijd even het meer. Dus we hebben het skip verbouwd. We hebben wat meer naar het lichte waarmaken. Nou, daar ben we nou gewoon heel goed in. Ja, dat heeft het dit seizoen eigenlijk net waait. Dus we hebben eigenlijk elke wedstrijd gewoon een bak wien hoor. Ja, en dan komt het wel op je scoorteman. Ja. Ja, en als het dan het op die on is, ja, dan vind ik daar wat van. En als het reëel is, dat weet ik net. Ja, want, toen heeft het ook besloten van we moeten machinaal gewoon naar de fitness. We moeten gewoon fit wezen. Nou, ik zeg bij die Belemmer. Wat verdorie jongen, dat is een ploeg die zulke bouten en zo. Ja, ik zei gewoon machinaal nemen, een beetje fitter en wat meer conditie. En de Jerk zelf ook bij. Maar je hebt een hele goede sponsorclub. Alles is te cape. Je hebt yield dat klotst in de plinten. Ik zou zeggen, cape je wat bemanningsleden van Lemmer. Ik heb een ploeg. Wij hebben wat een gezellige ploeg. Hè? Ja, maar ja, wil je nou een keer winnen of net? Die stijgende lijn, Willem. Nou ja, als je dat hebben, dus nou besprutsen, jongens, we gaan wat aan doen. Clear, ja. Ja, nee, goed. En nogmaals, die sponsorclub, een soort ondernemers bij jou, die betalen je aan €1500. Je hebben dus een enorm budget. Maar daar is ook een keer zo van, mooi al die vrienden, maar ik zou niet weten wat ik altijd met het geld moet. Nou, ik heb altijd wel plakjes voor je. Oh ja, wel? Ja, ik weet je kent de Biegelings naar Zweden verkepen. Ja, nou ja, Zweden is... we hebben met die Zweden iets heel speciaals. Altijd werkt, is het helemaal super. Maar het komt heel precies. Ja, maar ze kost je €40.000. Ja, dat is wel alles, hè. Mijn ontwikkelingen bij een boel. En, maar die zullen noodbroek als tafel. Dat is zonde. Nee, ze komen er volgend jaar weer op. Komen er gewoon weer komen er weer op? Ja. Maar het warm komt het dan zo precies? Nou, dit is Zweden, om het even heel simpel te zeggen, die hebben een stabiel skip nodig. Dus skip wat terug die door de veer gaat, wat net ontkiepen is. Maar ja, dan moet je wel bovendeks moet je dat je tip-top in orde hebben. Dus je tuur moet er goed op staan. En we hebben zo'n lappentuur. Nou ja, als het eerst in de eerste wedstrijden, zeker in Langwaardensa, winnen we heel wif. Ja, dan komen die Zweden net tot een rug. En nou, de meis die hebben toen een beetje veroorzaakt. Een beetje oorstroppen, echt zulke stukjes. En toen wie dat kleer, maar ik hier toen in wat zijn hier wij net meer de keuze. Hè, als we wat doen, moesten we het wel daar aan. Dus de hek zijn gewoon complete oude setup. Meest waren 100 centimeter ervoor en die bovenste 4 stropjes hebben wat onlutsen. Oren zwemmen erop, want dat wil ik uit de koppen hebben. En gewoon dan alles of niks. Nou ja, en toen hebben we van mij 4 keer een 12 en dan een keer een 1. In de laatste 4 wedstrijden. Dus dat wie op zich wel een goede keuze, maar dat luidt net onderschudden. Nee. Ik denk dat dat meer een tugage luidt. Want er is nog een sjoggersvraag op binnenkwam van D. Visser uit Grauw. Wat kost je die zweden eigenlijk van die? Want ik wil ze wel van een zachtprijs koer nemen. Ja, maar dat is dus uit den boze. Dus ze ben net ten eerste ben ik net niet zweden. En dat waren, we hebben er ook hele mooie wedstrijden met Lemmerhooi. Ja, wat ik toen jongen heb met die zweden, dat heb ik nog nooit jongen. Dus maar dat moet je altijd hebben. En als je in de extreem zitten, dan is de wind door dat het werkt ik heel iets. Maar het komt goed. Het komt goed. Geertje, de zijn niet kijkt al, daar is een belrondje maken. Ja. Daar is even bellen mooi een geheim bemanningslid misschien wel van jou. Dat zien we via de geen uitspraken of een oor. Of een oor. Ja. Maar heeft er nog meer mee kunnen bellen? Ja, ik bel met Jaapie Visser. Ah, vast niets. Hoe gaat het met hem? Het gaat goed. Gelukkig. Ja, hij is weer rond werk. En het oude weekend het de Silte race. Roekelpolen race. Ja. Daar had het net heel fantastisch dien, maar dat maakt het niks. Het belangrijkste weer dat ze weer zielden. Want wie de eerste keer weer naar ter hennen. Maar Jappie gaat goed. Hij is er volgend jaar gewoon bij. En ik heb bellen met Rinus. Rinus de Jong? Ja. Nou, hier Rinus of nice. Meestal heeft hij wel nice. Nee, hij is net zo vreselijk volle nice. Hij wie ontvaren. Hij is ik ben via het skipperkrekkers Willem. Hij wie ontvaren en het gaat goed met hem saar. En ja, ik wil gewoon even weer. Hoe is mij? Ja. Nou, al het gedoog. Nou, het gaat goed. Het gaat goed. Ja. Nou ja, en dat meer, ja, ik hier eigenlijk meer wat spannende dingen, maar het gaat goed. Het gaat goed met Rinus. Goed. En het gaat goed met Jappie. En gaat het goed met Jappie. Hartstikke goed. Nou, we zijn nog maar in november, maar Willem, begint het alweer een beetje te kriebelen? Nee. Ik ben eigenlijk na een seizoen ben ik altijd wel eventjes een kofje helemaal klaar mee. We plannen ontwaan en het scootje hebben wij al weer op om vrij betierd. Want eigenlijk zie ik helemaal niet meer naar de SGS. Dat was eigenlijk niks meer. En we hadden plannen, we maken misschien al voor het volgende seizoen. Dus we komen wat naar je dingetjes. Ja, neem even, wat is het meest verrassende wat je in verhoor zillen? Ja,
Ik je net vertellen. Nee? Is dat al je geheim? Nou, Is dat geheim? Nou, de oorste, maar wat Geertje even vrezen. ik ben altijd vrij open boek, maar dat komt... Ja, ik weet net. Nee? Ik hoef net altijd alles te vertellen. Denk ik. Nee, maar even een tipje van de sluier. Nee, Is toch leuk? Is toch leuk? Oost vreeg je Geertje, hè? Geertje, komt er een nieuw bemanningslid? Ja, er komt een nieuw bemanningslid. Dat klopt, Willem? Ja. Ja, er komt een nieuw bemanningslid. Een nieuw skipper misschien? Nee, net een nieuwe skipper. Pieter-Jan Postma bloot Ja. als adviseur van Willem. En Willem hiet Skrekko Lustri, maar dat moet er zelf ik nog leren. Oh ja? Ja, wat Pieter Jan zei, met Willem dan. Oh ja. Daar had Willem ik wel eens wat moeite mee. Dat kwam uit het evaluatierapport? Nou, Hij is adviseur, hè? ja, hij is adviseur. Oké. Met een marineskipper. Dit is maar Ja. skipper. Ja, En ja. dat bestoot. Ja. Nou goed, bij Dijk kriebelt het dus nog net. Ja, wel, natuurlijk wel. Maar wie is het begint bij ons in januari en dan is het heel druk. Vooral ik het door, want ik doe het lauwst alles zelf. Dus ik ben daar, als ik thuis ben, ik vaar in de binnenvaart, in je week thuis, in je week aan boord. Maar als ik thuis ben, ben ik daar wel 3 dagen in de week mee bezig met scootje. Zeker als we zulke verbouwingen hebben, dat kost een hele hoop tijd. Dus dat hebben we nou wat minder. Maar ja, ik ben ook blij dat ik mijn eigen ding weer even dwang kan in de winter. Hè? Nou even op vakantie geweest met de benches. En, Hij bouwt een sauna, hè? Ja, dat is ik zo. Ja, de eerste klant is er al. Nee, bedrijf om te opstarten in Jouren. Dus daar ben ik er ook mee. Dat doe ik al jezelf. Dus dat is ook wel even lekker dat je weer even de tijd voor je eigen dingen. Maar we hebben wel even evalueerd. En ik zeg, jongens, dit moet gebeuren, dat moet gebeuren. Nou, dat pakken we om. Al die landjes hierin. Dus dat is... we zijn wat bezig met het toegage. We hebben het naar je plan. Dus dat is toch een tip van Sluier. We hebben het proberen in te zieken. Er is dat nieuwe bemanningslid weet daar een heel soort van. Oké. Dat is een soort van Douwe Amels, maar dan... Maar kunnen we de namen van dat bemanningslid ook 12.0. bekend, maatje dan? Nee, die zeggen we net. Oh, die zeggen we, dat wist ook ik al. Ja, dat weet ik. Het is geen geheim. Het is Raymond Dijkstra, kan ik je best vertellen. Dat, Raymond Dijkstra. ja, je hebt hier Nick Begrauwshield. Hij werkt nou bij Van Ossaan. Dat is eigenlijk de ontwikkelaar van de vorige of van de huidige formule, moet ik het hem goed zeggen. En van je Sven. Van de Zweden, maar ik de verbouwing van het schip, het hij helemaal uitrekkend. De jongens heel kundig, maar ik gewoon kundig in Sion. En wij spreken heel erg dezelfde taal. De jongens heel goed in de trimmerij. Dus die komt er in principe extra bij. Dus we zijn haast een passagiersschip. Maar, Maar het is toch mooi, jongens. Want normaal gesproken het wordt deze podcast een kwartier. Het heeft 20 minuten het worden, maar we hebben dan toch nog een primeur. We weten de namen dus nou van het bemanningslid. Nog één keer zien namen. Raymond Dijkstra. Raymond Dijkstra. We zullen het nooit meer vergeten. En nou goed, ja, het is hege verwachtingen een beetje wie mooi Geertje, deze podcast. Altijd, hè? Ook Ja, gelukkig. dit is een fantastische podcast. Zo is het. Nou ja, we binden dus nou Else mannen, maar de podcast over de klapper. En waar willen we de volgende keer? Rinus, denk ik, hè? In de Rinus? Ja, Rinus de Ja, Jong? Sietse eerste, Willem is tweede. Rinus is derde. Dus eigenlijk moet Rinus komen. Ja, zitten wel in december, hè? Nog Ja. een beetje de periode van veromsjen, reflectie, Ja, evaluatie. ja, Valt er wat te evalueren, Marinus? denk ik wel, hè? Goed, nou, dit weer het. Dankjewel, Willem. Graag gedaan. Ik vond het hartstikke leuk dat er weer is. We winnen dus nou 11 mannen. En de volgende keer ben we er dus in december. Graag ontdaan. Dag.